Jackie, we kunnen beginnen! Jackie, we kunnen beginnen! Fijn Hans, dank je kind. Met z'n wat de verspan nog naar de garage. Breng die mee weg. Zien we ons straks. Dames en heren, jongens en meisjes, zoek hier het publiek met uw naam is Jackie Bange. En dit is natuurlijk weer een fijne aflevering van Jackie's muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, misschien moet ik daar een sticker van laten maken. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, zoek hier het publiek, is een artiest die bij mij aan de baas zit. Rogertje Borgman. Precies. Zeg ik dat zo goed? Dat is echt zo perfect. En het zal een van de winigen zien wat dat is hier zo goed. Wat zeggen ze meestal? Borgman, Manenhoed, alles wat ik klopt. Zeg die Borgman. Laat dat in de contract zetten. Indien mijn naam verkeerd gespeld wordt bij aankondiging, ga ik naar mijn brak en moeten jullie toch betalen. Dus van alle leden af. Ging dat, ja. Zeg jong, ik heb gehoord, Jules aan mij dat je bent nu 2 jaar bezig. Ja. En wat hebben ze in die 2 jaar allemaal al? Wat heb ik in die 2 jaar gedaan? Ja, best wel eigenlijk. Het is, die 2 jaar zijn omgevlogen. Ik heb een programma gewonnen. Daar begint samen zingen. En toen heb ik een cd gemaakt opgenomen. En dat was mijn eerste eigen cd gedaan. Vervolgens heb ik een gans eigen nummer opgenomen. Angel was dat. En toen ben ik gaan zoeken, gaan maken. Pap die schrijft teksten. Ja, dan gaat het vanzelf. En sindsdien maar ik blij zien toch hier van mij optreden. Ja. Dus maar vuil optreden. Gelukkig. Ja. Fijn, dat is altijd fijn. Echt plezier. Een beetje knabbelen moet er ook gebeuren. Maar dat is net nog een nummer goed gebracht, dat ging over de coffeeshop. Oh, ja, ik kapot gedraaid in de jukebox. Hij had er zo niks gedraaid. Ja, ja. Het pleetje is een rook opgegaan. Over een rook opgegaan? Ja, dus ze moest me dadelijk even een neus geven. Goed, doen. En ze in de regel van een optreden, heb ik 240 euro extra. Ik heb dat gehoord. En dan heb ze nu een nieuw nummer, wat ze snel gaan doen. Dat is het laatste nummer en dat gaat over mijn streek. Stap daar aan de Maas. Ja, en ik had nog geen schoenkleer. En op een gegeven moment kwamen we op de pap een tekst weer geschreven. En die gaat goed, we kregen dus al aan het schoenkelen. Jackie, nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! En nou! Hanske, ik geloof niet dat Erik Kruts de flashpiep al onder de vuistpij heeft gemonteerd binnen deze tijdsperiode. Geloof ik niet, dus ga nog maar even terug, ik ben even bezig. Zeg, die tekstjes die pap schreef, moest die pap nog weer betalen? Nee. Dat hebben ze gewoon geregeld, Nee. Dat hebben ze hier goed geregeld. Het brengt ze misschien wel op ideeën nu. Dus, ik regel dan wel, ik zie wat me nog meer gaat doen. Ja, als er gaat terug als iets sturen naar je. Ik regel met Billy en de jongens van de Shea-club. Zeg, hebben ze nog een website? www.rogerborgman.nl. Dat is hier logisch, want het is tenslotte Roger Borgman, dus een website www.andrekuip, als dat zo raar zien. Ja, dat snap ik. Het is gewoon bezig, joh. Had je kind? Ja, dat zal me niet doen. De klok hebben we al. Cool. Hij is de micro. We gaan aan de gang. We gaan aan de gang. Dames en heren, Roger Borgman. Terugkom hoe ik ben geboren, hoe warmte en liefde heb gekend. Ik ben hoe wit van huis en voel me verloren. Heen wie de pijn, hoe ik nog ben. Stad daar op de Maas, ik krijg een foto in mijn hand. Van mijn schoenen streek, dat stond mijn weg.
bist mein Tod. Will ich dich weer zien, sleen ich mijn Augen en zie ich weer de Friedhof dat schon plein. Dan komen ook weer de tranen diep in mijn Augen. Wat zou ik mijn Maastricht nog eens keren zien? Stad, daar aan de Maas, ik rijd een auto in mijn hand. Wat mijn schoenen steekt, kostet mij mee. Weet dat ik van dich hou en dat ik dich niets vergeten zal. Stad, daar aan de Maas, die best mijn Tod. Jackie, nog beginnen! Jackie, we kunnen beginnen! Dankjewel Hans, fijn dat ze me vandaag ook weer even in die kaassengiefs hoeven zitten. Misschien kunnen ze het anders gaan doen, misschien een modelvliegtuig bouwen of zo. Ik geloof dat ze bij de Brusselse Poort nog gaan in de aanbieding hebben. Dames en heren, we hebben een Jackie Baggy, dus nu weer een fijne aflevering van de muziekboutique voor jong en oud, voor iedereen giet. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, zoek hier het publiek, zie natuurlijk de artiesten bij mij in de boutique aan de bar. En vandaag zien dat... Evelien? En Bertje, dames en heren. Mag ik Bertje? Ja, zeker, mensen zeker. Dat is eigenlijk andersom. Evelien en Bertje? Nee, Bertje en Evelien. Ik wou weer Bertje en Evelien? Ja, ik wou weer te snel. En dat mag ik zo goed. Maar niet zo. Bertje en Evelien. Vertel ons aan de lui. Wie ik er zit, Bertje en Evelien, dat snap ik. Hoe je carrière bestaat, wat je hebt gedaan, wat je gaat. Ja, je kunt die maar heel even vertellen. In de camera zo. In de camera. Nou, we zien de Bertje en Evelien dus. We zien sinds 2009 een duo. Daarvoor heb ik alleen solo gezongen, zie je ook. Ze is niet van Maastricht, zeg ik pas erbij. Ze is van Ze is toch leuk goed. Maar dat ze zeggen... Ja, sorry Bert. Maar ik doe het hoor. En ja, we zijn in 2009 zijn we dan samen begonnen. En ja, tot heden, dan maar zeggen. En wat heb je in de tussentijd als duo uitgebracht? Ik stond in de onderzoek gebracht, ik heb wel steeds wat in heel veel onderstellen. We zijn begonnen met Leef This Me. Leef This Me was eigenlijk een nummer wat eigenlijk voor ons samen heeft geschreven. We verschreven allebei, dus beide. Alleen ben ik degene wat altijd hele gevoelige teksten schrijft en hij is meer de feest. Met de feest. Ja, inderdaad, knaller. Tuurlijk, moet er ook gebeuren met die knallen. Ja. En als ik een optreden van ik zo zie, is het dan een heel gevoelige optreden of is het dan toch knallen? We kennen alle kanten goed. We kennen ja, zeg maar Limburgs, dat is heel breed. Ja. Van loensverleedjes tot hele snelle nummers. Waardoor je country, waardoor je van alles. Eigenlijk ook wel autobiografisch. Daar zijn we nu eigenlijk mee bezig. Dus eigenlijk over eigen levenservaringen en zo. Wat ik toch wel interessant vind, vooral omdat, ja,
de merk is heel goed, hè? Dus je moet wel soms zich een beetje onderscheiden van de rest, denk ik. Dus, dat is ook een beetje lastig en als je dan een nummer hebt wat gebaseerd is zeg maar, op de eigen experience, dan kun je er denk ik toch het authentieker uit. Ja. Zien we het al weer eens? Ja. En ik vind het heel goed geschreven en hij zet het ook met bestreeks. Hij speelt het in, zo wie we het ongeveer willen hebben. En dan geeft het eventueel naar de studio of we doen het zelf. Dus je doet zo'n Jackie, nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! En nou! Hans, is er niks leuks op tv, kind? Hij zo vandaag. Vast wel. 24 Kitchen of zo, laat me toch eens met ruis, ik ben toch bezig met de lui. Zo. Nee, maar niet doen. En zit je allebei goed te drinken? Nou, voor als ze wat heringlesgebied of lesgebied of zo, De reden dat ik dat vraag is natuurlijk de titel van een nummer wat gewoon doen. Ik drink Noots Me. En ik ken die uitdrukking, zeg maar als je s'morgens wakker wordt en dan zeg je, ik drink Noots Me, koffie in een nummer. Maar daar kan ik maar één ding op zeggen, hè. De kater, hè, dat heb ik later. Juist. Dus ze leeft zeg maar in het moment, ja, maar de dag daarna heb je toch gezegd oei. Ja. En dan kun je natuurlijk zo'n nummer naar boven trekken. Inderdaad. Ik geef je de micro's jongens. We gaan beginnen. Dat is 1, dat is 2. Dankjewel. Stel de koude neer, dames en heren. Ik drink Noots Me, versie met Emily. Het was gezellig met muziek en taai. Ben uit het band gesprongen, heb heel al met gezongen. Ik had mezelf niet bij een bedwang. Nee, ik drink Noots Me. Want in de kop is springt goed in, voor mij zo krank. Ik steen uit wie in een veilige voor op de bank. Mijn man is kans verstreek. Voor mij zo slap, rustig is op mijn kop, ik kan Noots Me op stap. Nog alle pieren bij je, de kost op mich te draaien, de moesten die de norm in hoestig om. Als door de drang bevangen, ben ik op weg gegaan, ik was als op mijn eigen pijn niet stond. Nee, ik drink Noots Me. Wat mijn kop is springt goed in, voor mij zo krank. Ik zing het wie in een veilige bol op de bank. Mijn man is kans verstreek, voor mij zo slap. Rustig is op mijn kop, ik kan Noots Me op stap. De kater is gedronken, het neemt me op, ik leef, ik ben haar doet. Wat moet ik nu beginnen, ik blijf maar liever binnen. Ja, dat heb ik niet toch zelf gebloed. Nee, iedereen Noots Me. Want mijn kop is springt goed in, voor mij zo krank. Ik zie uit wie in een veilige bol op de bank. In een man is kans verstreek, voor mij zo slap. Rustig is op mijn kop, ik kan Noots Me op stap.